Wat eens begon als een visie, is heden ten dage nog steeds de basis van de ontwikkeling van Suriname, welke zijn oorsprong vindt in de basisgedachte van de revolutie, waarbij gestreefd wordt naar vernieuwing van de politiek-bestuurlijke orde, vernieuwing van de sociaal-maatschappelijke orde, vernieuwing van de educatieve orde, vernieuwing van de sociaal-economische orde en de milieuorde. Tijdens de regering Bouterse Adien is hier meer gestalte aangegeven, welke tot uiting is gekomen in concrete verworvenheden. Sociaal-maatschappelijke orde, verworvenheden die met daadkracht zijn gerealiseerd en vooral samenhangen met de voortzetting van het sociaal contract dat met het Surinaams volk is gesloten. Sociaal-economische orde, verworvenheden die fundamenten hebben gelegd voor de diversificatie van de Surinaamse economie. Verworvenheden die in alle sectoren van de samenleving fundamenten hebben gelegd voor duurzame ontwikkeling van sociale zekerheid, productie, ondernemerschap, onderwijs, gezondheidszorg, armoedebestrijding, veiligheid en internationaal beleid. Verworvenheden die fundamenten hebben gelegd voor verdere ontwikkeling van diverse gemeenschappen door belangrijke randvoorwaarden zoals nutsvoorzieningen en infrastructuur in de faire districten te brengen. De politiek-bestuurlijke orde, verworvenheden die de ongelijke behandeling tussen personen in en rondom Paramaribo en in die van de faire districten heeft weggewerkt door de dienstverlening dichter bij het Surinaamse volk te brengen. In dit kader wordt onder andere gedacht aan diensten op het gebied van onderwijs en volksgezondheid. Verworvenheden die fundamenten hebben gelegd voor goed bestuur en transparantie. Verworvenheden die de basis leggen voor een modern overheidsbestuur met gebruikmaking van de technologische ontwikkelingen en capaciteitsversterking in diverse sectoren. De educatieve orde. Verworvenheden die het menselijk potentieel verder ontwikkelen om uiteindelijk de productiviteit in Suriname te doen toenemen. Milieu. Verworvenheden die uitvloeisel zijn van het Bouta's milieuplan. Verworvenheden die fundamenten leggen voor behoud van ons bos en ons bescherm tegen milieueffecten. De regering Bouterse Adien heeft hiermee de trend in Suriname gezet en heeft bewezen dat het Surinaams volk met het vertrouwen in eigen kunnen en de kracht van de internationale gemeenschap bruggen heeft geslagen tussen haar voornemens en realisaties. De regering Bouterse Adien dankt daarom een ieder die op welke wijze dan ook hun krachten hebben gegeven, heel hartelijk voor het in hun gestelde vertrouwen, maar vooral voor het helpen realiseren van haar beleidsdoelen die een solide basis hebben gelegd voor de Surinaamse economie. Yes, we can do the job.